Je kan wel niet meer afzetten, dus dat kan. Wat doe je? Dat vind ik vriendelijk wat ik in de Follow me, gewoon op de trap. Please.
Mooi cameraman. Heel succesvol. So eine Röntgen von
Do. No, mega piękny.
guys start and I will come here as close as possible. Ja, das ist schön. Der muss nicht.